En het ligt er lekker vinnig bij. Ja, precies nog een beetje meer modder van gisteren. Dit is beloofd. De betonstrook. Dat de verziering niet te snel in die bovenbenen en in die kuiper terecht komt. Meneer, excuseer. De staart is dat waar. Kunnen we hier allemaal door? Het is een mini-statie. Ja, wat de toekomstige Wout van Aertjes en Mathieu van der Koels. En als je daar een nieuwe Sanne Kalde heeft voor de kinderen. Daarna is het op naar de lift. Naar de... te beginnen. De achtjarigen gaan een rondje van rond de 1,2 kilometer fietsen. Wat is dit? We doen een minuutje of vijf het parcours vrijmaken, zodat iedereen veilig aan zijn vrijwedstrijd kan beginnen. Pas oma's en opa's die hier weer een dagje mee in de morgen komen ploeteren, die fietsen. Aan de start bij de achtjarige. Een beetje vrij maken, zodat iedereen veilig kan crossen. Ze zijn met acht. De achtjarige, dat komt mooi uit. Dat het zo gebleven was. Ja, dat is gewoon school. Wil je daar morgen naar beneden? Oh, dat is toch? Ja, dan gaan we zitten tot daar. Oh, oké. Okay. Een bok te verkennen of hè?
sleppo, ma devo venirmi a stato. Oh! Che bugia! Ah! Che c'è? Ah! Che c'è? Zwaar beëindigd en we denken dat iedereen het rondje al een half uurtje, minder dan een half uurtje voor de start van onze achtjarige veldrijders en veldrijdsters. Gelukkig een dikke merci om hier vandaag een wedstrijd te maken. Ook bedankt aan... Dus het belooft een zware omloop te worden. Daarom dus ook geen verkenningsronde. Geen verkenningsronde. Het is straks meteen wedstrijd.
Misschien best nog een beetje losfietsen op een mooie betonstrook. Dus om 10 uur starten de 8-jarigen, daarna de 9-jarigen en zo gaan we verder. En ik zie al heel weg naar het wegseizoen. Maar op het morgen zijn plotseling neus. Kijk nou eens leentje hoe dat nou toch komt. Ik zie je verdorven met mijn voet in het water. Nog een dikke 10 minuten voor de start van onze 8-jarige wedstrijd. De start is achter het houten gebouw. Dus binnen een minuutje of 5 het park. Lucas van den Bergen. We hebben deelnemers uit Luxemburg vandaag. Het Kalmthout, Heulen, Riel, Lochistri, Heestert, Heulen, Zeelen. Ze komen van heinde en ver om hier in... Als ik het hier goed kan zien. De U12 rennertjes die rijden 1,5 kilometer. Ik zei dat net 1,3, maar het is 1,5 kilometer. Vanaf de aspirant is het 1,8 kilometer. En dan de oudste deelnemers die rijden een kiertje van 2,3 kilometer.